Het is tijd voor banken met Dree. En over de vreeskei een beetje achter ons hebben gelaten, kan Dree weer lekker de natuur in. Dree, wat een prachtig pleitje. Hoe is deze vandaag? Nou, ik sta hier met op de achtergrond een paar Galloways. En ik heb door de koeienflaters moeten lopen om deze plek te mogen vinden. Hoe toen weer neer hebt gezet, Olaf? Of nummer dat Galloway flaters. We gaan spreken over een paar prachtige beuken die al uitgebracht zijn. En ook onlangs weer een nieuw boek dat uitgebracht is. En dan spreken we samen met Matte Ponti over wat allemaal te doen is in de natuur in Remuin. En omgeving, verre omgeving. Ik zocht dit boek vorige week bij Wilbert Dekker. Ik zeg, daar wil ik met tegen praten. Hij moest met Matte Ponti over praten. Ook een van de auteurs. Mat, goedemorgen jong. Goedemorgen. We hebben hier twee prachtige beuken. Eén boek, dat is al hartstikke goed verkocht. Dit hier. Natuurlijk Remond, er waren 3000 van uitgebracht. 1500 en dan een maand uitverkocht en direct bijgedrukt. En ja, toen ging dat ook wie warme broodjes over de toonbank. Dus tenminste vond je de natuur in Remuin en wie dat in dat boek beschreven is, dat vond je ze blijkbaar fantastisch. Maar wat kost dat boek? Of wat kost dat boek? Wat heeft het gekost? Wat nu uitverkocht is, dat wordt 12 euro. Ja, voor 12 euro dan zo'n prachtig boek met zoveel belevingen. Ja, dat is ook geen geld. De gemeente had in Duinen 6 keer gedaan. Ja. En ook voor bedrijven in het Remuinse die aan die gebieden logen, die deed je ook met. Ja. En veel willen gewoon dat veel mensen dat boek lezen. En veel hadden het allemaal natuurlijk voor niks gedaan. Alleen voor eer en roem. Maar dat is wel puur Remuin promotie. Ja. Dit is echt de Remuin promotie optima forma. Ja. Zo, van de Luzekamp tot in de binnenstad van Remuin waar de parken liggen. Ja. En Remuin is gewoon heel erg groot in zijn natuur. Mat, nou het volgende boek. Dan leg ik dit even aan de kantje. Vertel eens gaat hierover, want ik zie een hele hoop auteurs. Het is een Pruisen zo goed verkocht. In Duitsland zeg ik weer. Ja. Vertel eens gaat hierover. Nou, wie via dat boek geschreven hadden we veel mensen bijeengehaald die het wisten. 20 auteurs. En toen dachten we van ja, daar moeten we meer met kennen. Als zij maar de kennis in huis hebben en met de fotografen. Die mensen willen graag metwerken vanuit het Natuurhistorisch Genootschap, vanuit de Maas-Zwalm-Net grenspark, die mensen. En zo hebben we voor een stuk of 10 auteurs aan de Nederlandse kant bijeengehaald, 10 auteurs aan de Duitse kant. En die hebben allemaal hun eigen schoonste gebied mogen uitzoeken. Fotograaf of zelf of in Mr. B gehaald, wat veren dan weer weten. En dat komt dan allemaal bijeen in dit boek. En dan uiteindelijk zetten we er nog een wandeling bij, want we vinden wel dat de mensen ook in de natuur moet komen. Maar nu is het in Duitsland al uitverkocht. Waren die eerder? Was het een gezamenlijk initiatief? Gaat het al sneller of wie kent dat? Ja, we hadden eigenlijk gedacht dat het toch langzamer zou gaan. Ja. Maar blijkbaar is door de behoefte heel erg groot. Als op de Minweg gaat wandelen of op de Luzekamp, dan zien ze eigenlijk al heel veel Duitsers deze kant op komen. Ja. Remuin is natuurlijk altijd al goed bezocht geweest door Duitsland, niet alleen in het outlet, maar ook gewoon de waterplassen. In 1940 waren hoeveel Duitsers hier geweest? Nou ja, daar is dit boek natuurlijk ook wel een reactie op, want de natuur is eigenlijk grenzeloos. Ja. En veel hebben we eigenlijk met dit boek eigenlijk willen bereiken dat te benadrukken. En eigenlijk wat er ooit in het verleden gebeurd is, om dat eigenlijk een beetje achter ons te laten. Ja, maar Mat, even nog, ik als natuurliefhebber, ik woon al heel veel in het Duitse gebied, waar ik dan wel eens in het weekend vertoef. Maar ik woon dan ook veel hier en ik kom elke keer weer nieuwe plekken tegen. Zelfs als ik net over de Peul ga in Zwamen, daar waar vroeger dat munitiedepot was, daar is het heerlijk wandelen, er komen geen auto's. Maar ook dit stuk, als je vanuit Leerop hier langs loopt, voor de lui die niet weten waar we zitten hier in de buurt van het tennispark Nip en Hattem, ik steeltje Hattem. Maar het is zoveel natuur. Waarom weten we pas nu dat ze dat met een boek nog beter kunnen beschrijven? Waarom heeft dat zo lang geduurd? Ja, het wordt natuurlijk, wat ze zegt, een doelstelling van het boek om de mensen in de natuur te krijgen. Ja. Om waardering voor de natuur te laten krijgen. En door over te schrijven, door er foto's van te maken, kunnen de mensen dat boek laagdrempelig kopen natuurlijk, heel belangrijk. Wat is laagdrempelig? Dat ze voor 15 euro dit boek van wat meer kilo boek is, met foto's, luchtfoto's, ik weet het allemaal wat, dat te krijgen. Maar ook gewoon een stuk historisch tijd. En dat werd een gebied interessant als je een stukje historie hebt. Waar we nu zitten, dat is een oude roerarm bij Hattem.
Hier heeft vroeger de roer gestruimd. En nu struimt hij een beetje terug achter het spoor eigenlijk. Hè. Maar dit stuk dat is zo mooi door de natuur binnen in Remunje. En de vlaaiepunt wie dat zo mooi Remunje insteekt. Is dat zo mooi aan het ontwikkelen als een ruw biotoop eigenlijk. Een beetje Afrika af en toe met die omgevallen buim. En met die galloways op de achtergrond. De vliegen neelgans. Dus er gebeurt nogal het hier. Vlugge neelgans. Oh ja, dat zei ik ze. Ja, dan gaat de neelgans voor de cameraman boven de deur. Maar Remunje door de Maasdal, maar ook dus als we naar de Duitse kant gaan, worden in zijn vermogenheid, op de Minweg merk je dat heel groot. Daardoor is de diversiteit heel groot. De Roer, prachtige rivier, alleen in Nederland mocht hij dus vrij meanderen. Maar de Roer is inmiddels van een vies, stinkend zwart water, inmiddels tot een van de mooiste, schoonste rivieren van Nederland geworden. En overal zien ze nu ook vissers. Ja, vroeger dan gingen ze daar tubifex zoeken, hè, omdat het zo smerig wordt, kosten die muggenlarven voor visvoer. Ik vertoef nogal veel bij de Roerzee, vlak voor de Roer ontspringt. En dan kom ik wel eens een keer langs die Roer, kom ik die Roer weer tegen. Oos-Roer, die hier mondt in de Maas. Hè. Nou ja, dat maakt dus een mooi mondschouw. Hè. Daar begint hij te Brac Michel en dan gaat hij in 124 kilometer in naartoe. En veel beschreven een stuk van de Roer met zijn oude roerarmen. Als we naar de Rode Beek gaan op de Minweg, daar hebben we voor de Effelderwaldzee, dus waar ze ook weer Zijnd hebben gewonnen voor de economie eigenlijk. Maar uiteindelijk werden het allemaal omgezet weer naar natuur. En dat is heel goed. Kijk, dat gaat... ik weet niet wat er allemaal in zit. Dat is een lange trein. Zullen we hem voorbij laten gaan of kallen we gewoon door? Dat gaat allemaal goed. Ja. We zijn in ieder geval blij dat de IJzeren Rijn, de Capella Laan als het ware gaat, dat dit het nummer heet. En dit is dus gewoon naar Echt of naar Sittard. Maar die diversiteit in Remunje is misschien, en de omgeving van Remunje, het hele Maas-Zwalm-Nettengebied, waar het Booguver tot Venlo, van Echt Oud en van München-Gladbach tot en met de Maas, ja, is nergens groter. En ik wil zo binnen zeggen in Nederland. Zuid-Limburg vind je verschoon. Maar de afwisseling die we hier hebben, in de dagen wandelen op de Minweg. Gaat zonder dat ze een hoes is. En de dag door het hele grenspark te lopen, gaat zonder dat ze het weet. Dus hij gaat over het Brachterwald, waar dat munitiedepot is geweest, is nog steeds omheind. Zijn er nog damherten die daar rondlopen. En die kunnen ze tegen. Dat is toch wel heel erg... aaibaar. Maar wat ik eigenlijk, nu heb ik het geluk dat ik neven in me zit. Ja, daar misschien ik uren over kan spreken. En het programma duurt niet zo lang. Maar is dit de gids voor alle die niet met Matteponti aan op een bankje zitten, kunnen die in ieder geval dat vinden wat je in een kort beschreven hebt? Hier staat wel zo'n 20 natuurgebieden in, met hun historie, met hun natuurwaardes, met een wandeling erbij. Een wandeling die is ook nog via de site van het Natuurhistorisch Genootschap of Maas-Zwalm-Netten kan downloaden, zelfs met GPS-codes. Dus foutlopen is er niet bij. En dan zit er overal nog een horecagelegenheid bij. En dat vind ik ook wel belangrijk. Hè? Ga ik wandelen en drink er nou een. En dan hebben ze het over andere dingen misschien als de dagelijkse romslomp. Ja. En daar is de natuur natuurlijk ook heel erg belangrijk voor. We hebben er in Remunje dus 2500 gedrukt. In Duitsland wordt er 1500. Daar is het nu dus in de herdruk. Plantage, boom. Dat zijn de echte boekhandels in Remunje dan. Maar bij het VVV is het te koop. Op het Natuurhistorisch Genootschap, op het Groenhuis in Remunje, op de Singel. Daar is het te koop. Zelfs het Kapelswinkeltje heet het in de aanbieding. Okay. Ja. Geweldig. Kapelswinkeltje bij Cor Bosman. Ja. Die wil ik zeker even noemen. Dus natuur, voor elkaar zeker weer in Remunje. Fijn dat ze dat even hebben gepromoot, want we hebben zoveel geweldige kansen. Van liggen eigenlijk, ik denk dat het een beetje de grootste gemeente zijn. Weert zit, dat zie je dat zijn. Maar als je echt hier in Remunje even uitloopt, dan loopt ze zoveel geweldige gebieden door. En als ze toevallig eens een keer wegens zijn gezondheid aan het wandelen moest gaan slaan, dan ontdek je pas eigenlijk wat er nog meer is vlak bij Remunje en in Remunje, wat we aan natuur hebben. En dat is heel erg bijzonder. En fijn dat je je nek uitsteekt voor de natuur zo op deze manier in beeld te brengen, want dat is geweldig. Want het moest toch een paar initiatiefnemers voor hebben. En die moeten er ook verstand van hebben. Op drie ben er nooit zo gepertskutter, dat soort dingen. Ja, nou, dat doet er ook bij, hè. Ja. Succes. Ja. Ja, beste Lu. Met het spoor op de achtergrond, wie Maddel zei.
de IJzeren die hopelijk aan ons voorbij gaat, of heel wiet aan ons voorbij gaat. Het zal ooit een keer weer besproken worden en dan moeten we langzaam af. Maar het is wel ook midden in een natuurgebied waar treinen lopen. En denk aan het prachtige gebied wat vroeger, waar vroeger de Roer leep. Het gebied wat met rust gelaten werd. Dat moeten we vooral zo laten. Dus ik zou bijna zeggen, als je iets van de natuur wilt weten en de natuurlijke loop, koop je het boek. En wilt je meer weten wat allemaal in de regio los is, kijk dan vooral naar TV11. Want dan ziet je zelf. Kanaal 46 en 48.